Goedenavond. Zo mooi, al die echte mensen. In 1968 zong Boudewijn de Groot: als de rook om je hoofd is verdwenen. Maar deze drie gedichten, daarin is het adagium eerder: als de mestgeur uit je neus is verdwenen. Geef ons een veld en we kunnen groeien. We nemen veel ruimte in. Voor groenvoer is het hier wat klein. Waar kunnen we nu nog hectare halen? De inkuilmachine en de opraapwagen wachten gretig. In praten zijn we niet zo goed. We zitten liever bij het raam achter een kop. Doorcijpelen gaat traag. En we rekenen jaren. We moeten vriendelijk negeren. We kunnen niet vrijblijvend negociëren. We vinden huid en handen en trekken ze aan over elkaar. We graven nog liever onze eigen kuil, vader. Dat die praatjesmakers eens tot hun enkels in de modder komen staan. Ze liggen onder zeil, zullen perspulp worden. De adem afgesneden, klaar. Zo deed jij dat toch? Het is onze natuur. We maken er onze handen niet aan vuil. Staan we op modderschoenen binnen, kan het dreigen herbeginnen. Er is zoveel dat we niet van ons kunnen afwassen. Neem je schort die ik je niet van je lijf durf te vragen, moeder. Hoe een vroege herfst al in jou begon te waaien. Je brede armen kneden het brood. Altijd werk. Je verdeelde, hield ons wakend warm. De dagen ovenvers. We zwegen, gaven ons nooit bloot. Je kwam handen tekort, maar had handen over waarmee je sloeg. Toen een dweil in de nek voor modderschoenen. Nu het zeil voor het bedrijf dat in zichzelf verzinkt. Ik neem je schort uit de lade. Vouw haar open. Ik voel de hand waaraan niemand kan ontkomen. Die hand. We moesten onze troep opruimen. Maar we zijn het vergeten. In de maïs woekert de builenbrand. Grijze vuisten rond de stronken. We moesten onze troep opruimen. En ook die van jullie, moeder, vader. Maar we hebben alles in de grond gestopt. Aarde erover. De hitte ploegt het boven. Waar komen jullie vandaan? Van ver over de akker aangewaaid, van achter de dode wilgen, jullie gezichten zwart, gegroefd. Er is een feest rond de mestvaalt,
in dit knekelhuis een stal vol karkassen. We zijn de enige goed in het vlees, vacuüm verpakt. Die hand, ze wijst aan wie mans genoeg is om het huis te verlaten. Hier worden geen dieren meer opgehaald. Ik woon in de buurt van de Oost-Vlaamse kleine provinciestad Deinze. En daar woonde ook de abstracte schilder Raoul de Keizer, die in 2012 overleed. Er zit trouwens mooi werk van hem in de permanente collectie van de Pont in Tilburg. En Raoul, een soort tweede vader, vertelde mij graag over de boottochten die hij maakte op de rivier de Leie bij ons in de buurt. Kano. Een omtrek maakt helder. Met trage slagen je tempo bewaren. De oever schuift op, terwijl je door het water wordt gedragen. Alles zit in je. De wereld heeft een grens. Grasvlakken, oevers, wolken die het oppervlak bevolken. Je glijdt over de leien. Elk woord heb je achtergelaten. Je wil geen vaste grond. Je lichaam helt voorover. Dieren staan plomp in de weide en gaan in je beweging verloren. Je houdt je als een vis schuil tussen de lissen en stolt in je vorm van een man op het water. Je zinkt in jezelf in de tijd en vindt oeverloos van dit landschap de bodem. Hoe donker het in je kan zijn. Het kijken, pijn die niet wijkt als hij aanmeert, zijn je voeten van slijk. En om af te sluiten, dit is het eerste gedicht dat ik schreef nadat ik op 6 mei 2015 aan mijn tweede leven mocht beginnen, dankzij een alerte spoedarts. Hand, laat mij niet los. Blad dat afhangt van zijn tak en buigt onder gewicht. Nerven vol pigment. De tijd morst op het oppervlak. Veeg de nog natte haren uit mijn gezicht en bedek mij met schaamte. Zo vaak bewoog je in de wind. Schaduw mijn voorhoofd als ik in de zon kijk, blind. En mijn donkerte zich langzaam oplost als je naar haar reikt. Vorm die afhangt van een vorm. Niets zijn, hand van mij, dan bladstilte in een bos. De ingehouden schreeuw van de boom voor hij ontworteld wordt. Nauwelijks geluid van het wijven. Hand van mij, laat mij niet los. VPRO Poëzie draait helemaal om Nederlandse en internationale poëzie. Maak kennis met dichters en de mooiste poëzie en vergeet je niet te abonneren om geen enkele video te missen.